De Ollander is een groot inrichtingsgebied in totaal 1700 hectare waar we waterberging met natuurontwikkeling hebben gecombineerd. En we hadden eigenlijk de droom dat er een aantal plekken in dat grote gebied zouden zijn waar mensen de natuur echt zouden kunnen beleven met hoofd, hart en handen. En vanuit dat idee zijn we plekken gaan zoeken en hebben we ook gekeken wat er op die specifieke plekken zou moeten komen. Op deze plek wilden we graag een bank neerzetten waar mensen lekker kunnen zitten en maar waar ze ook een beetje kunnen mijmeren. Je hebt hier in mijn rug heb je eigenlijk de stad Groningen. De A7 loopt hier vlakbij, maar als je hier zit dan ben je in zo'n totaal andere wereld. De architect die de bruggen heeft ontworpen, heeft ook de bank ontworpen. En hij heeft dat in een open cirkel gedaan, waardoor je ook een beetje afgesloten bent van de omgeving. Dat is vooral gemaakt vanuit de gedachte dat je verschillende wensen hebt in zo'n gebied. De een die wil een rondje met zijn hondje, de andere wil gewoon even ergens zitten. En weer een ander wil gewoon de beste plek om de mooiste vogels te zien. En hier hebben we heel erg gedacht aan de mensen die vanuit de stad Groningen of recreanten in het algemeen een rondje fietsen en even willen zitten en even tot rust willen komen. En de bank is zo ontworpen dat je eigenlijk een beetje in een soort kamertje zit en je kijkt op een nieuw gevormd landschap, een moerasgebied. 5 jaar geleden was dit nog allemaal weiland. Hier verderop ligt het Leekstermeer. En als je hier nu zit, ja, dan kun je een beetje afsluiten van het gewoel om je heen en een beetje voor je uitdromen. En dat is echt heel erg fijn.